Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de hitte de stroomcapaciteit beïnvloedt. En dat heeft Aqualectra gisteravond met een persbericht laten weten. Het is namelijk om deze week, zouden we kunnen zeggen, kort daarvoor ook al, veel warmer dan normaal voor deze tijd van het jaar. En er is weinig wind. En dit type weer zal de komende dagen aanhouden. Daarom laat Aqualectra weten dat de technici van het bedrijf er alles aan doen om de capaciteit op een niveau te houden waarmee alle klanten stroom krijgen. Dat lukt niet altijd en daardoor zijn sommige gebieden voor een bepaalde periode niet langer dan 2 uur even zonder stroom en daarna wordt er weer doorgeschakeld. Dus als de stroom uitvalt is dat niet voor langere periode, maar voor een periode van 2 uur maximaal. Volgens Aqualectra wordt de situatie continu in de gaten gehouden. En over het komende jaren kan worden gezegd dat een van de investeringen van Aqualectra is om de energieopslagbatterij, die naar verwachting rond juli van dit jaar operationeel zou zijn, zal helpen met die schommelingen. Dus dan kan het beter opgevangen worden. Mestmachine in aantocht, dat heeft José Dovale gezegd. Hij is van Ecfarm Moderno. En hij heeft laten weten dat er een speciale machine naar Curaçao komt. Die moet dan in de tweede helft van dit jaar aankomen en worden geïnstalleerd met mensen die speciaal ervoor uit Duitsland komen. Op die manier kan de kippenmest gewoon bij de Ecfarm, bij de eierfabriek, eierbedrijf, eierboerderij, hoe we het willen noemen, verwerkt worden. En hoeft het niet meer naar Dampreto toe. Dat zorgt momenteel voor veel stankoverlast in de omgeving. Dovale zelf zegt van ja, wij brengen het naar de plek die door de overheid is aangewezen. En hij is moe van alle verwijten in de richting van Ecfarm Moderno. Zij doen gewoon wat de overheid aangeeft, maar ze hebben wel een investering gedaan van een grote mestmachine die dan de mest zelf moet verwerken bij Ecfarm Moderno op Sunset Heights. Grote vraag naar eieren. Dat is een verhaal dat eigenlijk in het verlengde ligt van het eerdere verhaal over Ecfarm Moderno. Er is veel vraag naar eieren op Curaçao en dat betekent dat niet alle supermarkten, minimarkten en toko's eieren kunnen verkopen. Dat is een proces van wat langere termijn, want er is nu een vergunning gegeven voor het maken van meer hokken, meer plekken waar de kippen kunnen blijven op Ecfarm Moderno, zodat er in de toekomst beter aan de vraag kan worden voldaan. Toerisme uit Amerika is groter dan die uit Europa. Dat zei Muriat de Bruin gisteren tijdens een bijeenkomst bij Sandals. Hij was gastspreker tijdens een lunch die werd aangeboden door Sandals. Er waren heel veel reisagenten aanwezig. Op dit moment zijn er al 50 uit het buitenland op Curaçao. Het is ook een prachtige bestemming, steeds populairder Curaçao. En nu voor het eerst is het aantal Amerikanen groter dan het aantal Europeanen. Zo heeft Muriat de Bruin gezegd. Het gaat daarbij om 28.000 bezoekers in maart uit de VS tegenover 26.000 uit Europa. Terwijl in het verleden veel meer Nederlanders kwamen, is de Amerikaanse markt steeds belangrijker voor Curaçao. En Sandals speelt er natuurlijk ook een rol in. Man van 74, verdacht van mishandeling. Een gruwelijke zaak gisteren in de rechtbank waarbij een Haitiaanse man van 74 terecht stond. Hij zou voor een langere periode een minderjarig meisje in de leeftijd van 10 jaar hebben misbruikt, opgesloten, mishandeld, in een kamer zonder eten hebben laten zitten, zonder drinken. Hij zou haar hebben geslagen, vastgebonden met elektriciteitsdraden en ook seksueel hebben misbruikt. De rechter noemt het een heel chockerende zaak. De zaak is nog niet afgerond. Hij is uitgesteld omdat er nog details bekend moeten worden over de hele situatie. Maar het is wel heel erg schokkend. Kustwacht zegt veel drugstransporten in 2024. Dat heeft de Kustwacht laten weten in een overzicht van het werk dat ze allemaal hebben verricht in 2024. De presentatie van het jaarverslag. Er werd in totaal meer dan 11.000 kilo cocaïne in 2024 in beslag genomen en bijna 4.500 kilo marihuana. Er zijn verschillende keren wapens en munitie aangehouden en er zijn 88 personen zonder verblijfsvergunning aangehouden.
Er werden meer dan 2000 controles uitgevoerd en meer dan 300 processen verbaal opgesteld. Wat betreft reddens- en zoekacties was de kustwacht in 225 operaties betrokken. Werden in totaal 420 mensen gered. Dat zijn grote cijfers. Oproep tot opknappen, dat heeft te maken met de rotonde bij de bushalte in Otrobanda. De rotonde ziet er niet verzorgd uit, veel dode planten en daar moet iets aan gedaan worden. Tenminste, mensen hebben contact opgenomen met de Extra en als je gaat kijken zie je inderdaad dat de meeste palmbomen op de rotonde beginnen uit te drogen en aan het uitsterven zijn. Ook het bewateringssysteem lijkt niet te werken, zodat de bomen verdorren. Ze vragen daar aandacht aan te besteden, want het is geen net plaatje voor de toeristen die daar ook vaak komen, omdat het natuurlijk heel dicht bij de cruise terminal ligt. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar is door minister Chrisja Heiliger een pakket aan maatregelen aangekondigd. Zij is minister van Toerisme, Economische Zaken, Transport en Telecommunicatie. Ze heeft een pakket aan maatregelen aangekondigd om de voedselzekerheid en de economische stabiliteit van Sint Maarten te beschermen. Dat heeft te maken met de wereldwijde tariefdreigingen natuurlijk en ook de ontwikkelingen over het, in de geopolitieke sfeer, om maar zo te zeggen. Daarom zou Sint Maarten meer op eigen kracht moeten kunnen staan en ook nieuwe relaties met handel moeten omgaan met landen als Sint Kitts, Panama, Barbados, Sint Maarten en de Dominicaanse Republiek en minder afhankelijk zijn van Amerika. Het heeft natuurlijk te maken met die handelstarieven die zijn opgelegd. Maar ook is het verstandig om niet zo ver te gaan, maar ook dichterbij handelsrelaties aan te gaan. En daarom heeft Chrisja Heiliger een heel pakket van maatregelen aangekondigd, waarbij onder meer de lokale productie moet worden bevoordeeld en de regionale voedselzekerheid moet worden gecoördineerd via het Nederlandse Caribische Agentschap voor Landbouw, Veeteelt en Vilserij. Op die manier moet er in de problemen worden voorkomen, aldus Heiliger. Dan hebben we een interessante video van Marco Zani. Marco Zani Willems die heeft in Nederland een video gemaakt over het protest die er bestaat bij medisch personeel tegen de situatie van hun collega's in Gaza. Eerder hoorden we al de Curaçaose huisartsenvereniging zich erover uitspreken. En ook vanuit de CMC zijn er vaker geluiden gekomen dat de situatie van medisch personeel in Gaza zeer te wensen overlaat, zeer gevaarlijk is en dat er sprake is van gerichte aanvallen op medisch personeel. Daar werd in Nederland bij stilgestaan en kijk naar de volgende reportage die Marco Zani daarover maakte. Welcome to our vigil, our memorial of the Palestinian healthcare workers who have been killed in the past years by Israeli forces. We have been doing this for a couple of months and it's been organized by Empathy. For the people who are here maybe for the first time, it's a group within Rotterdam who organize these kind of things. We organize the vigils every month
but also lectures and other stuff. So please, if you haven't joined us yet, please join us. You can join via our social media or our WhatsApp group. Just let us know if you want to join, and we'll make sure that you're joining the forces. Dr. Omar Farwana, a professor and former dean in the University of Gaza. He was an andrologist. Dr. Aya Farwana, family medicine specialist in Gaza. Dr. Medhat Saida, senior burn and plastic surgeon. Dr. Mohammed Dabour, consultant pathologist and dean of preclinical medicine. Dr. Tamer Al Khayat, anesthesiologist and intensivist. Dr. Mahmoud Al Khayat, consultant internal medicine in Rafah. Dr. Razan Al Rakhawi, consultant obstetrics and gynecology. Dr. Nahed Al Harazi, head of obstetrics and gynecology. Dr. Ayman Al Jarjawi, anesthesiologist. Dr. Abdul Karim Al Bawad, pediatrician. Wij zijn een collectief van zorgverleners in steden door heel Nederland en Curaçao. En we maken ons ernstig zorgen over de destructie van de gezondheidszorg in Palestina. We houden vandaag een herdenking voor de meer dan 1200 zorgverleners in Gaza die zijn overleden, vermoord sinds oktober 2023. Dus wij herdenken hen, wij rouwen om hen en wij vragen tegelijkertijd om aandacht voor de situatie daar en om actie. Dus wij vragen onze raden van bestuur om te herzien de constructies die zij hebben met Israëlische instellingen die bijdragen aan dit geweld. Want dit geweld dat moet stoppen. We zitten in Rotterdam, Erasmus MC. Maar er is straks ook een bijeenkomst natuurlijk in Amsterdam. Zijn er nog meer bijeenkomsten? Ja, wij doen dit elke maand. De tweede dinsdag van de maand. We doen dit al een enkele maanden. Samen met verschillende groepen in verschillende steden. En ook in Curaçao. En we worden steeds groter, gelukkig. Steeds meer mensen zien in dat dit echt niet zo langer kan en sluiten zich bij ons aan. Om steun te geven aan deze cause, wat kan men doen? Sluit ons aan. Sluit je aan bij ons. Artsen voor Gaza, stuur ons een mail, vind ons op Instagram, op LinkedIn. Er zijn heel veel bijeenkomsten die je kan bijwonen, heel veel dingen die je kan doen. Dus ik denk dat het belangrijkste is dat je niet het gevoel hebt dat je niks kan doen. Er is heel veel dat je kan doen. En als iedereen een klein beetje doet, dan komen we gewoon een heel eind. Dus doe vooral iets. Voel je niet hopeloos, maar sluit je aan bij ons. Dan gaan we tot slot nog naar de Dominicaanse Republiek, want het is een maand geleden dat er een enorme ramp plaatsvond in Santo Domingo. Daar stortte het dak van discotheek Jet Set in en 233 mensen kwamen om het leven. De slachtoffers en hun families hebben 38 rechtszaken aangespannen. En op deze manier wil men gerechtigheid krijgen voor de situatie, waarbij onder meer merenguezanger Ruby Perez omkwam. En ook voormalige honkbalspelers Octavio Dotel en Tony Blanco zijn omgekomen. Op dit moment staan er nog heel veel bloemen, honderden kaarsen en foto's van de slachtoffers voor de ruïnes van ooit de beroemde nachtclub. En op de borden staat te lezen: hun stemmen zijn stil, maar hun herinneringen schreeuwen. En we eisen veroordelingen, geen excuses. De autoriteiten proberen de verantwoordelijken aan te wijzen, maar tot nu toe zijn er geen definitieve conclusies bekendgemaakt. De eigenaar van de locatie, zakenman Antonio Espaillat, heeft verklaard bereid te zijn om samen te werken met justitie. Maar tot nu toe is de zaak nog steeds in onderzoek. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens!